Wauw. Ja, ze zijn echt goed. Super cool. Oh, vet. Oh, die vliegers is wel echt mooi, hè? Of niet? In de cup. Is er dan wat voor mij? Nou, en ik ga me alweer omkleed voor de volgende scène. Hoe is Chits? Chits 2.0. Ik vind goed. Ja? Hoi. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is nog hier betiert. Ik ben er betiert uit, want jullie ben de opnames van de videoclip Rap Grut. Ik zal me hier alvast even doen. Tenminste, ik maak het wat verst, want we doen een heel volle var green screen. Dus ik kan net een bos met krul naar wat ik maar heb. Dus ik doe even mijn kuifdingjes al in en dan maak ik aanstel alleen nog achterop even een krul zetten. Maar dat doe ik dan wel bij de studio. Nou, zaken die Hilde ben er ook al, die ben altijd makkelijk op het die ben lekker aan het chillen. Dus ik zal even mijn hier goed maatje en een hapje eten. En dan zal ik op naar Gordiek, met Boukje en Ilse, die rijden mij bij mij. En dan daar je in voor de opnames. Dus ik ga er zin in en ik neem je weer mij via het net te abonneren en te liken. Nou, zo wat. En dan kan ik het daaraan nog wel even wat perfectioneren, maar dan is de basis er nog. Hier nog even wat krul in dus. En waar ben je uit? Goedemorgen. Goedemorgen. Ben je hem zo lekker betiert wekker? Ja. Woon je met nog grasje in? Ja. Ja. Dus wees je... daar voel hem haast. Dus toen wees je het hinnenkost. Maar Heid Hoi. en oma Chibbe, Luisteren. mijn opa en Beppe. Opa Peppa. Ja. Heid en oma Chibbe gaan er in de tuin bezig. Oh. En doe ik eens mooi mijn opa en Beppe badje. Ja. Dat is leuk. Heel leuk. Zo veranderd dat ik wezen. Ja. Ja. Vind je het wel leuk met mijn voetgoed? Ja. Ja. Even een keer wat oors aan, hè? Ja. Tuut. Ze hebben de zaken? Ja. Ben je nog steeds een beetje verkouden? Dus smoel je nogal. Wow. En we zijn in Gordiek. Even alles uitladen. Hoi, hoi. Ah, goeie! Wat een ding, wat ben Wauw. Ja, ze zijn echt goed. Super cool. Oh, vet. Oh, die vliegers is wel echt mooi, hè? Of niet? Heel los als Wauw, en dan op die green schermpje aan al je foto's en beelden van zaken. Als zo'n heel iets mandje, babytje. Ja. Mooi met een boutje. Boukje, ken wel wat? Heel mooi bouw. Machtig. Echt een gek. In een make-up. Is er dan wat van mij? Als ik het zelf kus, dan wel wat van. Hou maar op, dit bent mee. Nee. Was die in beeld? Even wat dichterbij. Zou wat? Zij mooi, hè? Dus krijg wat van Krijg wat van die, hè? Ja. Mag ik nog zien, maar mag toch niet vallen? I'm not here. This is not here. Ja. Een beetje. Oh, daar. Hier, op de plek. Oh, nee, zit goed. Echt goed. Ja, dat is lachen. Best lastig, hè? Dat is nou automatisch, toch? Die tv. Een liedse poppen wist net meer zo'n tien. Doch dan even zeer. Een tram al het mij uitgezicht. Maar mem is bij, daar is dat maar wist. Mijn mine auto, naar de basiskwaliteit. Watching right in front of is so full of feeling high. Scène 4, take 6. Intentie. Actie. Nou, en ik ga me alweer omkleed voor de volgende scène. En het decor
onpast ek. Dus dit gaat er al even bij. Wat een werkdurk. En dan gaan we de tweede scènes opnemen in een nieuwe outfit en een nieuw decor. Toppie. Lukt het boukje? Dit is wel echt een popstar. Oh, af en toe wel. En we gingen weer wat oors doen. Deze televisie wordt aan zijn mij de beamer. Tidi. We er beelden op afspelen die ik dan echt daadwerkelijk shot. Dus ik ren er heen door de televisie aan. Dus dat. Let's go. En maat je misschien wat ik op televisie heb? Dat het licht is uit. Hallo Laura! Laura zit op televisie. Waar zit hij nou? Zaak als cowboy. En Zaak als een versopen kat. Kies we even kopje naar het hand dan. Even on dan. Ja? Ja, want ik ben te kliek voor mij. Oké. Oh, hoe is het mogelijk? Filmpje op het scherm? Wil je hebben nu? Ja, kunnen we straks? Ja, oké. En actie? En het volgende. Dik hoor. Die is die aan de onderkant. Nee, maar we toch geen We hebben een spiegelbeeld dus. Oh, sorry Lun. Oh. Sorry. Oh, sorry. Doen we er nog een kistje ergens? Ja, daar is een kistje. Bedoel je? Maar dat, zo krijg je die van Alliëren en misschien dat plantje op deze kant, toch? Ja, dat zei ik even. Maar... Ja. Ze krijgt veel meer van deze kant. Maar wel een klapje jongens. Hè? Die cijfers. Nee, ze klapt het. Maar ze klapt het wel? Eerst in die kist, maar die stoel. Oh ja, ja. Nou, de mannen zitten erop. De eerste scène zit erop. Wij zullen even lunchen. Ik kom zo weer bij hem. En omkleid naar nummer 4. De witte outfit. Dus we geven verder wel lekker eten. En we gaan nu op naar de midjesronde, naar de laatste scènes. En op een nijmiddag komt Zaak nog voor de laatste scène. En de laatste kledingset. Yes, dat is deze. En Zaken kreeg het dit aan. Hoe laat is het dan? Hast u een idee? Ja. Ja, wat Oh, dat is Zaak hier aan. Ik zo. Wat een timing. ja, dat mooi. Goed getimed. Totaal. Nee, maar dat hoort Goed erbij. taaltje. Ja, we moeten het anders doen. Ah, je moet zo dichtbij komen dat je alleen dit kader ziet. En hij stond in de witse, zal leer, zal niet zaten. Is je rug op zitten? Kom maar eens van mij mee, maar ik ze volgen Tot mee. het hier nog een keer. We rennen terug, beginposities. Hoe is Chits? Chits 3.0. Ik heel goed. Ja. Nee. Ja, deze keer is wel heel goed. Ja. Ik kan niet valster. Stand in. Wacht je nou op Zaken? Stand-up. De stand-up. Bist u de stand-up of de stand-up? Wacht je nog even op Zaken, die komt er al. Die mag nog even in claim en het hier. En dan gaan we de laatste scène draaien. Hey, hier eerder. Hallo. Ga je zin in? Ja. Tante Hiel zet je even in make-up. En dan maak je tussenkleintjes onder. Oké. Oké. Hoi. Nooit bij weg, dan wel. Nee. Dan stichteren. En dan had ik zoiets van Q. Dat is voorbij dan. Daar is de ik van de vorige keer in. Daar is die in elkaar. Iets naast hem zitten. Daar is een dikke knuffel. En dan er is dan de televisie. En dan doet de muur. Draai hem maar eens. Ja, dat is het. En dan ren je hem. Oké, camera. Sleep maar er wel even in. Dat is Robert deze keer. Robert de Slater.
Camera op. Ja, dan hebben we scène 7, take 1. Lieve jongen, het kiet me. Het kiet me. Vissende. Ah, mooi. Doen we nog een keer. Stop. Sleten? Camera? Hey, bedankt hè. Je lijkt net Mooi Jenny. hè? Je lijkt net Jenny, Jos. Mooi door de vrolijke kleurtjes en zaken. Ben je mooi hè? Doei. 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 Nou jongens, alles staat erop. We doen je het spul op. En ik zet me aan even omklaaien en mijn speelbeeldjes zitje. En dan morgen de opnames van de clip Zwemdiploma A. Nou jongens, zag ik je hem toch even op mij om naar de videoclip van Rapgrut. Ik ben heel nieuwsgierig naar het eindresultaat, Jim en Fastag. Als het goed is, komt er heel snel al uit. Dus nou ja, dan laat ik hem je natuurlijk even zien. Hey, van nou, zo ik zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Want naar je vlog! Hey,